Voorzitter bij Theater Boedenpost, geboren en getogen in Boedenpost, trouwd en drie jongens. En die drie jongens die zitten alle drie bij Theater Boedenpost. Dus wij zijn wel toneelminded. Mijn pakers en beppers en heiden en mem en iedereen hier er altijd mee te meidje. En ik vanaf mijn 15e ben ik al actief betrokken bij deze mooie vereniging. Wij bij Theater Boedenpost wend om dat te pakken en dat er wat gebeuren moet. Dus jongen dat ik voorzitter was, bemoei ik me ook nog wel met de regie. Ondertussen nog wat decorbouw tussendoor. En als het mat en dat jongens er ook eens naar de uitviering en staan we achter de bar en dan helpen we daar ook nog even een handje. Theater Boedenpost is in 1922 begonnen als Frieske Krietenboedenpost. En door de corona hebben we iets later als 2022 het jubileum viert, het 100-jarige jubileum. En toen hebben we voortdurend de transformatie maken van de Frieske Krietenboedenpost naar Theater Boedenpost. En we hopen daarmee wat met de tijd mee te gaan. En nou, ik moet zeggen, we gaan een mooie ploeg jeugd en zei ik erbij. Dus we gaan die, de verjongingsslag, zeg maar, hebben we denk ik goed troost erin en ben we klaar voor misschien nog wel 100 jaar in de komende periode. We zijn jongen bij de Point in Boedenpost te repeteren. Ik zit er heel even in de eerste meesten ben al binnen. We gaan ben aan het repeteren voor heel lang 15. En dat is de titel van uw zelfbetocht en zelf maken theaterstuk. Bestaand uit 18 scènes en met 14 spelers. De jongste zit er onder 15 en de oudste zit er onder 74 en alles wat er tussen niet zit. Dus dat is natuurlijk een vreselijk leuke, gemaleerde groep uit allerlei verschillende leeftijdscategorieën en allerlei verschillende soorten mensen. Nou, dat maakt het juist echt heel interessant om daar een team en een geheel van te maken. En daar het algemeen slagen het thuis met z'n allen om daar toch een hele mooie ploeg en echt nog wel een leuke voorstelling op een beetje niveau van te maken. We wisselen dat wat af. In november spelen we vaak een verstuk. En we gaan nu eigenlijk een stuk helemaal zelf betocht. En mijn eigen techniek meesken, mijn eigen decor. En ja, eigenlijk doen we het helemaal zelf. En dat is superleuk. En ik hoop dat we echt dit hier weer 12 volle zeilen mee verwachten kunnen. Nou, ik ben dus Anneke, ik ben de man van Reinald. En het is een beetje in een familie, zat Reinald al zei in de game. Ik heb vroeger ook spelen. Ik heb voorzitter West, kijk, zei Reinald nou. En Reinald had 3 zwanen die alle 3 belutsen binnen. 2 op het toneel en 1 achter de techniek. Dus hoe groot kan bij bewijzen? Wat denkst u dat u zal het nog bijkomst? Ho, wacht eens. Wat ik denk dat ik kom. Vertel me dat maar eens even. Dat is een goede vraag. We gaan als Theater Boedenpost eigenlijk een hele brede inzet wat toneel betreft. We gaan al november een internationaal stuk delzet, première stuk. Heel serieuze stuk en echt een heel mooi
goed kwalitatief toneelstuk. We gaan nu bijvoorbeeld in maart geven we een stuk spelen wat we zelf betogen, maar in verschillende scènes. En zo proberen we kwalitatief goed toneel te brengen, maar ook voor de minder betroefden gewoon een hele leuke jongen. De ambities van de vereniging zijn ook super belangrijk. En zo hebben we verleden jaar maar ook wat waande van wat willen we eigenlijk, waar willen we naar dag, waar willen we hier wat staan met de vereniging, hoeveel leden zie we dan naar, wat voor toneel willen we brengen. En het mooie daarvan is dat je een plan samenstelt van de komende 3 tot 4 jaar. Zodat je duidelijk weet waar je een werkje maakt en waar je als vereniging naar groeien maakt. En ja, in nice samenwerking met de sponsoren, want zonder de sponsoren ben we ook nergens. We krijgen een nieuwe hoofdsponsor opnieuw, mooi bedrijf uit Boedenpost, wat ook maatschappelijk belutsen is. En dat is natuurlijk voor u als vereniging super belangrijk. En we gaan toch ook zelf een maatschappelijke verantwoordelijkheid naar de band en de spelers. En dat vinden we toch ook heel belangrijk. Onze kerstverse PR-commissie had een hele mooie folder en brochures maken. Siebe Bos, uw eigen vormgever van uw vereniging, dat dit mooie ding maken. En op 29 maart en 4 april spelen we weer in Boedenpost heel aan 15. Een heel nieuwsgierig stuk, ik zou zeggen, meidje het mij. Maar hoe dat ook komt, wij blijven als familie op heel aan 15.